Sjiwent. Een kleine plaats gelegen in de Achterhoek, Oost-Gelderland. Het Gelderse dorp telt pakweg 2000 inwoners en één voetbalclub met 350 leden. Rooms-Katholieke Sjiwentse Voetbalclub, ofwel RKZVC. Het eerste van RKZVC komt dit seizoen uit in de hoofdklasse nadat het 4 keer achtereen kampioen is geworden. Het speelt hoger dan buurman Longa uit Lichtenvoorde, een club met 1100 leden die in het seizoen 2018-2019 in de eerste klasse uitkomt. Promotie naar de derde divisie is voor de Sjiwentenaren nog in beeld als de ploeg de laatste wedstrijden van dit competitieseizoen weet te winnen. De sportieve prestaties van de amateurclub uit de Achterhoek zijn ook landelijk niet onopgemerkt gebleven. 2 dagen voor de Achterhoekse derby tegen Silvolde nam Knippenborg, onder aanwezigheid van de Nederlandse Voetbalgilde en de KNVB, de Rinus Michelsprijs in ontvangst voor beste amateurtrainer van Nederland. Zijn jullie verder? Ik ben met Witte Paard toe, de sponsorbijeenkomst. Dus, Een paar uur voor de wedstrijd stroomt het café Het Witte Paard vol met sponsoren en bestuursleden die de kerstverse winnaar komen feliciteren. Hallo mensen, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Klasse. Ja, heel leuk. Ja. Als die 4-3 weggelegd, hè? Ik kan hem hier winnen. Mooi, mooie waardering voor de werk. Wat je daarna heb je afgekregen, zeg maar. Je bent er niet zo mee bezig. Nee. Tot op een gegeven moment daar zit, zeg maar. Maar uiteraard, ik wil toch wel eens even naar voren nemen, is hij degene die deze prijs heeft gewonnen. 3 jaar achter elkaar kampioen en nu in de top van de hoofdklasse meedoen. Dus een heel fantastische prijs. En namens de leden van de businessclub en voor zover je van het bestuur van de businessclub kunt spreken, ook namens ons, van harte gefeliciteerd met deze mooie prijs. Dankjewel. Dankjewel. Mag je ook aan je vrouw geven? Ja, sorry. Dat wil ik doen. Maar die heb ik niks aan. Zo, volgend jaar weer heel veel succes. Ja. Bij een beetje op de grond blijven, hè? Niet gaan zweven. Gewoon een Soense jongen die een prachtige prijs heeft gewonnen. Goed. Van deze kant wil ik ook de club, bestuur, RKZVC, die ook het een en ander mogelijk hebben gemaakt, bedanken voor datgene wat we hebben bereikt. Je moet het met z'n allen doen. Ik ook al dat ik... We gaan er even door. Allereerst... Ja, dankjewel. Ja. De uitvaart hoeft niet te weten. Dat zijn we niet aan toe, de uitvaart. Dat is veel te vroeg was. Klopt. Ja, het is wel makkelijk dat je alles zo dicht bij huis hebt, zeg maar. Het voetbalveld, mijn woonhuis, zeg maar, een paar honderd meter en overal zijn we dus. Goed dat we niet in zo'n groot dorp wonen, hè? Een aantal seizoenen geleden zag het sportief gebied er heel anders uit op Sportpark De Geune Weide, thuisbasis van de club. Ik zit 22 jaar in het bestuur nu, waarvan de laatste 16, 17 als voorzitter. En... Toen ik begon was RKZVC een hele stabiele vierde klasse. Meestal middenmoot. Soms dreigen we er aan de bovenkant uit te gaan. Dreigen we kampioen te worden, maar dat was meestal tweede, derde was het gebeurd. Er kwamen jaren aan dat we er bijna uit gingen. Ging ook altijd nog net goed. Dus eigenlijk gebeurde hier nooit zoveel. En hebben we in het bestuur ook eens gezegd van het wordt eens tijd dat we iets anders mee gaan doen. Want wij willen ook wel eens een feestje. En Longa stond op een gegeven moment door naar de hoofdklasse, door 3 jaar achter elkaar kampioen te worden. Nou, daar waren we toch wel jaloers op dat komt. En in het bestuur ook van hoe krijgen ze het voor elkaar? Maar wij waren toch wel eigenlijk wel van overtuigd dat je er ook wel geluk bij moet hebben met een goede lichting die je krijgt. En bij ons zat die lichting die zat er aan te komen. Zeg maar, jongens die vanaf de E'tjes, D'tjes, C'tjes elke keer kampioen werden in hun klasse. Bij de B-kampioen, bij de A-kampioen. Daar zat gewoon een geweldige lichting aan te komen. En wat je dan als bestuur kunt doen, is zorgen dat in ieder geval de omstandigheden zo goed mogelijk zijn. We zijn een amateurclub, we gaan geen spelers halen, kunnen we helemaal niet, hebben we geen verstand van. Gaat altijd fout. Betalen willen we helemaal niet als kleine club van 350 leden. Dat kan ook niet, daar hebben we het geld niet voor. Hadden we de sponsors niet voor, dus dat was allemaal niet aan de orde. Maar toch langzamerhand wel in het bestuur een besef gekomen van
We moeten zorgen dat we die omstandigheden optimaal hebben, dat de jongens lekker met hun hobby bezig kunnen zijn en wie weet wat er dan mogelijk is. Ja, goed, ik was een aantal keren gevraagd om hier trainer te worden, maar eerst zag ik dat niet zo zitten, want het is hier altijd heel gezellig. Ik ben geen drinker, dus wel een talentvolle groep, maar gezelligheid was wel het hoofditem hier. Dus uiteindelijk de jongens ook gevraagd van ja, wat gaan jullie mij bieden? Nou, en toen gaven ze de mindset wel aan dat ze prestatiegericht, resultaatgericht wouden gaan spelen. En dat ze toch wel het maximale uit hun kwaliteit wilden halen. Dus we hebben een teamplan opgezet en dat hebben we dusdanig ontwikkeld in de loop van de jaren. Maar dat is wel duidelijk een heel proces geweest wat we in gang hebben gezet. Ja, je zag wel dat hij echt heel gedreven was en op hoog niveau training had gegeven. En hij begon echt wel hoog op de ladder. Hij verwachtte veel meer dan dat wij eigenlijk, in welk stadium wij toen zaten. Ja, en vanaf daar heeft hij echt doelen bepaald. Dus dat onze mindset beter moest. Dus ook met de rekening, of de avond ervoor rekening houden. De focus moest beter in en tijdens de wedstrijd en tijdens training. En je werd veel meer aangesproken op je verantwoordelijkheden. Dat we daar vandaag het nodige risico nemen, ja, dat is weg zo. Dus het wordt een gevecht, laat ik het duidelijk opstellen. Maar het hangt alles samen met de uitvoering. En dat wil niet zeggen dat het ons aan de hamer moet zijn dat je alles daarin moet weggeven. En misschien zullen we echt wel één of twee tegengoals zeg maar, door de manier van spelen krijgen. Maar dan moeten we zorgen dat we vanmiddag drie of vier maken. En laten we maar een echte wedstrijd worden in deze omstandigheden. Het is de laatste thuiswedstrijd in de competitie. Maar hopelijk niet de laatste thuiswedstrijd van het seizoen. Nou, iedereen weet donders goed dat Silvolde heel veel strijdlust heeft en power heeft en met name heel veel kracht heeft. Graag in de duels wil zitten speelt natuurlijk met veel vertrouwen omdat ze de laatste weken lekker gespeeld hebben. En speelt nu helemaal flank en vrij en wil natuurlijk ons proberen een pootje te lichten. Zeker gezien de nederlaag die ze bij ons hebben geleden toen in Silvolde. En zorg dat je super gemotiveerd daarin bent om vandaag wat te bewerkstelligen. We hebben zelf ook een droom, jongens. En vandaag moet het gebeuren, jongens. Ja, succes. Het tweede en het derde elftal werken nauw samen met het eerste. Zo krijgt de derde training van Sjors Storkhorst, die in het eerste speelt. Het derde team zweeft al een paar jaar in de vierde klasse, maar er kan er vandaag zomerverandering in komen. Hekkensluiter Fios komt op bezoek. Bij een gelijk spel is het team al zeker van de titel en dus promotie. Gewoon je eigen spel spelen. We moeten die wedstrijd winnen. En dan zijn we kampioen en pakken we drie punten. Ja. Het is een hele warme cultuur. Als je ziet bij het eerste hoeveel mensen er langs de lijn staan, uitziewend. En ook bij 2 en 3, dat iedereen elkaar het gunt. En dat is echt fantastisch. Zeeland is echt een voetbaldorp. En door de jaren heen zijn we steeds verder ontwikkeld. En die cultuur die is fantastisch. Ook na die tijd, na de wedstrijd. We zitten met z'n allen bij elkaar. 1, 2, 3 en 4, 5 en 6. Kan iedereen met elkaar. We zitten bij elkaar aan tafel. En het is echt super gezellig. Dus een fantastische club. Lekker bol zien. Ik heb ook van de tribune aan. Was de plan. Van harte gefeliciteerd.
Alleen een busje. En dat is de dankjewel. Dankjewel. Terug naar het eerste, dat bij winst nog meedingt voor opnieuw promotie. Heel ja, dankjewel. Ik heb gehoord van je medespelers, collega's en de resultaten dan van de laatste jaren heb je hem dik verdiend. Oké, hartstikke bedankt. Leuk jongen. Ja, oké. Nu is het klaar. Ja, oké, duidelijk dan. Ben ik. En nou is het klaar. Ja. Huipie, huipie, huipie. Joey. Hey, schakel hem op. Schakel hem op. Schakel hem op. Hey! Hij ziet het niet, man! Ga je de muur zien, hè? Ga je de muur zien, hè? Dat is voor nodig, man! Nee! Ja, maar hij tikt hem wel door, hoor. Hij tikt hem gewoon door, hoor! Rustig, rustig, rustig. Kom maar, kom jongens, kom! Kom maar! We moeten winnen, anders hebben we helemaal niks. De wedstrijd is geëindigd in een 1-1 gelijkspel. Promotie naar de derde divisie wordt dus nog minstens met een jaar uitgesteld door de uitslagen van de concurrentie. Na de wedstrijd gaat het werk gewoon door. Niets wordt het toeval overgelaten als het om sportprestaties gaat. We hebben diverse systemen toegepast, dus met wedstrijdbeelden opnemen. Dat was het beginstadium nog. We hebben digitaal alles verwerkt, we hebben via een Dropbox systeem werken we. Dat de jongens alles van tevoren ingelezen krijgen. We werken met wedstrijdanalyses, met sportanalyses. Dus eigenlijk continu de jongens maar spiegelen, confronteren, uitdagen in dat proces. Maar alles is eigenlijk gebeurd wel van de jongens zeggen van oké, dit willen we gaan doen. Of dit is een volgende stap ook kunnen maken, hoe gaan jullie mee? En we hebben dat toch wel bij de jongens neergelegd dat ze zelf dat moesten zien zitten. En dat hun eigen dingetje moest worden. Kun je ons vertellen wat er eigenlijk voor jou ligt? Want het lijken wel allemaal van die computermuizen die voor jou liggen. Wat zijn dat precies? Nou, dit zijn eigenlijk sensoren, dat noemen we PlayerTag. Die dragen alle spelers met zich mee. En deze sensoren kunnen we eigenlijk heel veel informatie halen. Dus afstanden in een wedstrijd, hoeveel duels heeft een speler gespeeld, hoeveel sprintmeters heeft hij gemaakt, topsnelheid. Dus hij registreert eigenlijk heel veel gegevens van een speler tijdens een wedstrijd. Het is allemaal misschien wat verregaand, alleen wij zijn er mee gegroeid door de jaren heen. En ja, dan maak je ook steeds die stap mee. En voor ons is dat nu gewoon normaal. Alleen aan het begin, toen begon hij met kleding bijvoorbeeld, allemaal dezelfde kleding op zondag. En toen dachten wij, ja, is dat nodig? Dus wij als nuchter dorp van deze kop, dat hoeft toch niet? Ja, elk jaar deed Lauw is toch weer een stapje erbij. En ja, nou, laten we weer meegaan. En zo is dat een beetje gegroeid. En het is niet dat wij het wouden, alleen aan het begin als nuchtere dorp denkt iedereen van ja, dat is allemaal niet nodig. En ja, Laurens heeft natuurlijk wel iets andere. Ja, die komt van een andere club af waar het al wel gaande was. Ja, en langzaam heeft hij dat erin gebracht. We profiteren allemaal, het tweede en het derde, van de club, van Laurens. Laurens die heel veel innovatie heeft gebracht, een prestatiecultuur. En dat brengt hij ook over op de trainer van het tweede. En ik heb ook wel veel zin om dingen te leren en ik wil zelf me ook ontwikkelen.
Dus ook met Laurens en met de trainer van het tweede, Ferrat, heb ik een paar keer om tafel gezeten om toch bepaalde dingen toe te passen. En ja, we kunnen echt spreken van dat Laurens en het eerste ook grondlegger zijn van dat het derde zo hoog kan voetballen straks. De hele club profiteert daarvan. Alle spelers gaan door van 2 naar 3. En daardoor hebben wij ook zo'n goed elftal opgebouwd. Dus ja, absoluut waar. De hele club heeft ontzettend goed met wat het eerste doet. En daar profiteert iedereen van. Dit is natuurlijk prachtig. Dit gaat de boeken in, hè? Historisch gezien. En dat moment op een gegeven moment dat er een keer een terugval komt, en dat is wel te verwachten op lange termijn. We hopen op een gegeven moment dat er nog een poosje uitblijft, maar ik heb me laten vertellen in ieder geval dat we de eerste 4-5 jaar in ieder geval nog vooruit kunnen met de huidige lichting. En dat we dan toch wel een andere tijd ingaan, denk ik. En ja, dan zul je ook moeten wennen op een gegeven moment. En dan is het oppassen op een gegeven moment dat je niet te ver in die kelder valt. En, want zakken kan heel makkelijk en heel snel. Ja, waar ligt de top? Dat hebben we elk jaar gezegd. Van waar ligt het plafond? Eerste klas ook, dit zal ons plafond wel zijn. Nu zullen we ploegen tegenkomen waar we niet tegen kunnen voetballen. Ja, nee, jammer. Ging gewoon door. In de hoofdklasse zijn we die ploegen wel tegengekomen. We hebben van de top 3 niet kunnen winnen. Van Demny, van Hogeveen niet en van SDO ook niet. Dus ik denk wel dat we nu ons plafond bereikt hebben. Laurens moet nog een ingeving krijgen dat hij het volgend jaar toch voor elkaar krijgt. Dat we nog een stapje hoger maken. Maar zoals ik inschat, hebben we nu de top. En nu is het zaak om daar zo lang mogelijk te blijven. En daar is de uitdaging voor de komende jaren. De ambitie was eigenlijk mijn eerste klas en ook misschien tweede klas, zeg maar. Dus die ambitie hebben we lang gehaald. We hebben een eigen ambitie met de groep, zeg maar. Wij willen absoluut derde divisie spelen. Dus dat zal de penningmeest niet leuk vinden, maar dan lopen de wedstrijd tegen Longa waarschijnlijk hier, zeg maar, met 3.000-4.000 man. Maar die groep is, we hebben dat dinsdag even gecheckt in de groep, die honger is er nog steeds. En als sportman zijn, dan moet je altijd willen winnen. Of je nou een kaartenspelletje doet, of nou voetbal speelt, of een trainingspartijtje doet en welke meer. En zo die groep dan zegt van het is mooi geweest, hoeft niet meer, ja, dan is het voor mij ook einde hoor, laat ik dat vooropstellen. Maar die groep die houdt ook nog van een uitdaging en ja, als we nog met deze groep derde divisie zou kunnen halen, ja, dat zou natuurlijk helemaal schitterend zijn. Het is nu al mooi. Maar goed, dit is alweer gepasseerd, dus dit moet je weer achter je laten, vind ik zelf. Hier kun je van genieten, maar de nieuwe uitdaging moet zijn dat je gewoon nog een keer gaat promoveren. Maar mocht de derde divisie lukken, en ja, Laurens gaat daar echt weer voor volgend jaar, en als hij die jongens meekrijgt, er is een kans, is dat organisatorisch, heeft er ook nog wel wat gevolgen. Want als derde divisionist moet je een KNVB-licentie hebben. En in die licentievoorwaarden, dat zijn een regel of 25 waar we nog niet aan voldoen op het moment. Waar we dan als bestuur druk mee worden. Okay. Maar goed, ik heb Laurens gezegd, wij regelen het, dus we gaan het regelen. Succes is gewoon maakbaar. En wat komt daarvoor kijken en hoe is het maakbaar, wat moet je daarvoor doen? En dat hebben we niet alleen maar verteld, maar hebben ook in kaart gebracht, zeg maar. Ook alles daar terug in presentaties, met de groep daarin gegeven, ook in de club gebracht. Ook naar buiten, we zijn heel transparant in alles. Dus we hebben dat ook gewoon duidelijk neergelegd in de club. Niet alleen maar bij de groep, maar ook in de club, zeg maar.